Dit past niet in mijn fietstas. Ik ga er maar eentje halen bij Toonbeeld. Maak je eigen balkon. Toonbeeld roept iedereen op om de handen uit de mouwen te steken voor een creatieve actie. Geïnspireerd door het brutalistische stadhuis van Terneuzen, dat eigenlijk altijd een punt van discussie is. Vind je het een schitterend of een spuuglelijk gebouw? Dit moet dus een balkon worden. Ja, en de meeste mensen die doen dan dit. En dan heb je hier eigenlijk al een balkon. Dus dan kun je van alles inbouwen wat je wil. Maar er zijn natuurlijk, dus vooral als je met ruimtelijke objecten werkt, is dat handig. Dan kun je een soort kijkdoosje maken. Maar er zijn ook mensen die houden meer van tekenen, schilderen, fotografie. Dus dat is allemaal plat. En die kiezen er dan voor om de achterkant te gebruiken zoals we dat hier hebben gedaan. Of ook de binnenkant. De bedoeling is namelijk dat we een heel groot, brutaal gebouw krijgen door opstapelen van al die verschillende balkons. Eigenlijk net als het stadhuis van Terneuzen zelf. Een heleboel balkons op elkaar gestapeld. Maar dat betekent niet dat jouw balkon moet lijken op een balkon van het stadhuis. Je mag je helemaal creatief uitleven. Onze inspiratiebron was het stadhuis, dus dat is het brutalisme. Maar wij hebben als projectnaam gekozen voor een brutaal balkon. Dus dat heeft in feite weer helemaal niks met het brutalisme te maken. Het is gewoon het woord waar we een beetje mee gespeeld hebben. Het is het derde jaar dat Toonbeeld een kunstactie organiseert tijdens de verbeeldingsroute. 2 jaar geleden ging het om de straatjes van Vermeer. Vorig jaar werd er een fotowedstrijd gehouden. En nu dus een brutaal balkon. En iedereen kan meedoen, jong en oud. En wil je niet meedoen, dan heb je alsnog de kans om de tentoonstelling te komen bekijken uiteindelijk in het stadhuis. Want daar worden de inzendingen opgebouwd, in het stadhuis van Terneuzen. De hele zomer zijn ze daar te bewonderen. Dus dit is mijn brutale balkon in wording. En je ziet ook heel veel grijze. En ik heb geprobeerd toch een beetje trouw te blijven aan het balkon van het brutalisme. En dan? Ik heb hem. Ik ga aan de slag met het brutale balkon voor de oproep. Het brutale Omroep ZVL-balkon is klaar. Wil je ook een balkon maken? Je kunt alle informatie vinden op de website van Toonbeeld. Ik ga die van ons alvast inleveren.